De vrijwilligers van het reddingsstation op Lauwerzeeg worden jaarlijks roegwij 50 keer oppiept om op de Waadzee, de Lauwersmar en de IJsselmar in actie te komen. Het gaat vaak om boordjevatters die te krijgen hebben met motorpech, hoe boord vallen binnen of medische hulp nedergaan. Els bemanningslid weet nog wel een reddingsactie die hij of zij net gauw vergeten zal. Jaren hang ik met het jonkje uit wat en een shout. Zelf tot sliek en dan die eigen chauffeur van het jonkje gewoon wijs. En die brengt het aan veiligheid, dat is toch heel bijzonder. Dat jou het genoeg doen. Vrijwilliger wezen op een van de KNRM-stations is zwier, zeggen de meesten. En het had ook grote gevolgen van je privéleven. Ja, bestand productief is goed. Ze is toch wel een soort elastiek. Hoe verder als van alle ook best, hoe zenuwachtiger als het wist. Als de pieper gaat, ja, maar toch in de buurt werden, ja, als het al verder dan het elastiek is, dan maar staan een oordenregelen die in het dienst even neemt. En ja, dat had een bepaalde beperking met mij, maar ja, dat jet bij de levensstijl. Het helpen van mensen op zee is net zonder gevaar. Ook al wordt er een soort oefenen om ongelukken vat te komen. Zo uit en terug maken de redders spannende momenten mee. Nou, we hadden mijn oefening een keer een te grote golf aan, dus toen sloegen we haast achterover. Dat was wel indrukwekkend. En een redding in onwaar, dat was ook wel best spannend. In echt onwaar, de flitsen zie je om boord heen, zeg maar. En dan is het ook wel echt spannend, zeg maar. Reddingsstation Lauwerzeeg gaat zo'n kwart een nieuwe boord. Die kon aanschaft worden met hulp van donateurs. Deze boorden worden betaald door de meesten. Wie varen met het beste materiaal wordt besteed zeg maar, op de wereld. En we betalen, die vertrouwd aan u staan, dat is geweldig mooi.